Iets het weet dat mijn leven kan veranderen. Wat ik ben nog steeds staan. En net een man is, beklei ons eie nasie. Skiet ons eie kalles, buiten die ou. Maar hulle nie gevangen. Ik zoek maar net mens, en een man drap pijn. Mijne raak nooit op heel, nooit zal ik ooit win. Messiaal versave, straten verlaat. En om my ways for things. Ik het al baie gezien op val, so ik blijf weer die huis. Ik sê ek is bang, omdat ik messiaal probeer skyp. Was net messiaal wat ik getuig, is baie wat staaf. In the ghetto, ons maak ons eie way. Hulle praat my naam slig, but I gotta do better in Parijs.